maart 2022. Genomineerd door je afdeling. Wow, thanks. Wow. Camillo Guillermo Mengolo, reconhecimento federal incondicional, cordialidade com os pacientes e ao best esforço para de nosso hospital e melhor de região. Caramba, te apina para 2020. Kami ta teamleider din sa dienst. Ela waro nominado porque tu persona hopi dinamico, tu persona que ta hopi servicial e ta ayuda tur gente ku acerquele, no ta importasi ta algo chiquito ou grande, sempre ta pone su mes disponível para ayuda. Manema bisacaba eta encarga que fooding assistente na etaria um reto hopi grande, sobra eta mais ou menos 30 trabalhadores em dois edifícios, que tem que supervisar e usar para turcos canabon. Sempre eta riba piso eta papia hopi que paciente não se algo não está na agrado, sempre está vai cozinha e está para que chef para aqui com outro por hasi panang. Mas para nós tursa com alimentação da hopi importante para paciente e kami sa esse também hopi bom. Een paar cadeautjes van het team, van het ziekenhuis, dus allemaal voor jou, Kami, zeker. Altijd met een smile, altijd bereid om te helpen, ook als het spoed is. Ja, Kami snel, we moeten verhuizen naar de andere kant en ik rennen. Dus ja, echt top, echt top. Ik doe het met plezier, dus ik had het echt niet verwacht. Nee, werken met de mensen, werken met personeel, patiënten. Je leert iets nieuws, want ik kom eigenlijk uit de hotelwereld. En het is toch een beetje anders, weet je. In een hotel heb je te maken met, meer met toerisme. Hun behoefte is ook heel anders dan wanneer je werkt met patiënten. Want dit zijn eigenlijk mensen die ziek zijn en hun maaltijden die ze krijgen is ook dan heel anders. Echt aangepast aan hun medische redenen wat ze hebben. Dus ja.